Goeiedag, goedenavond. Ik ben Luc van de Tafel en de Keuken en ik had het boek gezien van Roeshan gecontacteerd en zij was zo vrij en bereid om hier een workshop, de eerste workshop van haar in de Tafel en de Keuken te geven. Het is nu 7 uur bijna, we kijken er naar uit, het volk moet nog komen en dan gaan we ermee starten. Welkom. En hier zijn de recepten van vandaag, hè? Recepten van vandaag. Linzensoep, ik zal zien hier. Hier is bulgur, hier is kebab. En Roeshan maakt haar klaar, zichzelf. En hier is de keuken, zoals jullie zien. Zoals jullie zien. En nu gaan we naar de tafel. De zaak heet de tafel en de keuken. Dat was de keuken. En hier is de tafel. De tafel met een beperking tot 12 personen. Zeer gezellig. Om ook uw workshops en ook uw feestjes, privé en privésfeer te laten doorgaan. Welkom in de tafel en de keuken vanavond met Roeshan Jafar. Dankjewel. Lukken. Dat gaat lukken. Ja. Ja? Goed. Oké. We kijken er naar uit. Ja. Hè? En succes, hè? Dank u. Luc en Roeshan, Ja. Koerdische recepten vanavond Goed. in de Vlaamse huis. Ja, zo is dat.